Heel gek, maar ik echt heel bijzonder. Ja, superleuk, ja. Het is iets wat we al heel lang en heel graag doen aanwonen. En nu hebben we die komen schrijven, dus ook er wat van maatje. Van Joet af binnen Mark en Eelkje de nieuwe eigenaars van slachterij Van der Bijl in Boetenpost. Na zo'n 20 jaar hebben Jan en Geertje van der Bijl het stokje oerdroegen. Een dream die het voor de nieuwe ondernemers uitkomt. Ik ben 3 jaar met mijn bielke kwam. En maak op het slagerwereld en ik zelf weg. En toen zag ik heel veel om me heen al die zijn van, dan moet je me wat 20 jaar bedenken. En ik woed zou ik wel heel graag. En toen kwam bij Maak ik steeds meer naar voren van, maat maar worden. Dus toen kwam dit zo op de plaat. En nou ja, hartstikke mooi zaak, 2 jaar verbouwd. Dus ja, beter kennen eigenlijk haast net. Jan en Geertje hadden geen moeite om het bedrijf aan het jonge stel te oerhandigen. Van der Bijl is tierenwies maar hoe de zaken nou rennen. Echt weer heel goed. Mark en Eelkje die doet nou, Mark die werkt hier al dik 6 jaar buurs. Dus en was hier met absoluut ook naar dien. Om te zeggen van jongens, je kan de slagerij nemen. Ze willen graag beginnen. Zo ben we ook begonnen, mijn vrouw en ik. En ze werkt ook in de slagerij, ik werk ook in de slagerij. Nou, we hadden 22 jaar dien. We hadden 2 lijn, 2 hele lijn, alles netjes verbouwd. Dus dat was in principe verkoop klaar. En ja, nee, ze doet het perfect. De naam Van der Bijl bleef de komende tijd gewoon bestaan. Ook aan het paan zal er op het stuit net een soort verorje. Voor in de toekomst binnen er nog wel orenplannen. Ik ben wel bezig met een goed assortiment in de zin van ik voor vegetarisch wat meer aanbieden en et cetera. Dat is toch wel iets wat de dag voor jou het meesten steeds meer hebben wil. En dan wel een heel goed assortiment met alle je maaltijden. Dus het moet al snel en makkelijk en daar probeer je wel echt mooi in het tijd mee te gaan. Oud-eigenaar Van der Bijl en zijn vrouw bleven gewoon in de zaak werken. En dat bevalt hem prima. Ik kom nou aan zo'n fietsje. Hoor ik auto achter huis staan. Maar ik kom nou aan zo'n fietsje en ik had ballen tromp achter op een snelbinders.